is maar de helft, de tweede helft, maar ik hoef geen helft. Ik ben niet mezelf en ik ben alles zelf. Ja, zelf is al, ik kom mezelf op tv en ik lach in mezelf, anders letterlijk. Ja, je staat te kijken en blijf kijken. Ja, maar broertje vergeet het niet, ik mag op reis te doen. Van je hemel lichaam, ze is nog spek. Laat ze houden, maak ze krachten jij. Los ze vasten. Wat is er? Ja, dit is praktisch. Ik ben maar galactisch. Sorry als ik overdrijf, maar zeg als ik naar boven kijk.